Genesis 49. En Jacob ontmoet zijn zonen en zeide: Komt bijeen, opdat ik u bekend maken wat u in toekomende dagen wedervaren zal. Verzamelt u en luistert, gij zonen van Jacob, luistert naar Israël, uw vader. Ruben, mijn eerstgeborene zijt gij, mijn sterkte en de eersteling mijner kracht, de voornaamste in hoogheid, de voornaamste in vermogen. Gij die opbruist als water, gij zult de voornaamste niet zijn, omdat gij uw vaders bed beklommen hebt, toen hebt gij het ontwijd. Hij heeft mijn legersteden beklommen. Simeon en Levi zijn broeders, hun gereedschappen zijn werktuigen van geweld. Mijn ziel hebben geen deel aan hun beraadslaging. Mijn geest sluitte zich niet aan bij hun vergadering, want in hun toorn hebben zij mannen gedood en in hun moedwil hebben zij runderen de pezen doorgesneden. Vervloekt zij hun toorn, want die is hevig, en hun grimmigheid, want die is hard. Ik zal hen verdelen onder Jacob en verstrooien onder Israël. Juda, u zullen uw broeders loven. Uw hand zal zijn op de nek uw vijanden. Voor u zullen uw vaders zonen zich neerbuigen. Een leeuwenwelp is Juda. Na de roof zijt gij omhoog geklommen, mijn zoon. Hij kromt zich, legt zich neder als een leeuw of als een leeuwin. Wie durft hem opjagen? De scepter zal van Juda niet wijken, noch de heerserstaf tussen zijn voeten, totdat Silo komt, en hem zullen de volken gehoorzaam zijn. Hij zal zijn ezel aan de wijnstok binden en het jong zijner ezelin aan de wingerd. Hij zal zijn kleed in wijn wassen en in druivenbloed zijn gewaad. Hij zal donkerder van ogen zijn dan wijn en witter van tanden dan melk. Zebulon zal wonen aan het strand der zee. Ja, hij zal wonen aan het strand bij de schepen en zijn zijde zal naar Sidon gekeerd zijn. Issachar is een bonkige ezel die tussen de stallingen ligt. Als hij ziet dat de rust goed is en dat het land liefelijk is, buigt hij zijn schouder om te torsen en leent zich tot slaafse herendienst. Dan zal zijn volk richten als een der stammen Israëls. Mogen dan een slang op de weg zijn, een hoornslang op het pad die in de hielen van het paard bijt, zodat zijn berijder achterover valt. Op uw heil wacht ik, o Heere. Gad, een bende, zal hem belagen, maar hij zal hun hielen belagen. Aser, zijn spijze, zal vet zijn en hij zal koninklijke lekkernijen leveren. Naftali is een losgelaten hinde, hij laat schone woorden horen. Een jonge vruchtboom is Jozef, een jonge vruchtboom aan een bron. Zijn takken stijgen boven de muur uit. De boogschutters hebben hem getergd, beschoten en vijandig bejegend. Maar zijn boog bleef stevig en zijn sterke handen bleven lenig door de handen van de machtige Jacobs, daar de steenrots Israëls zijn herder is. Door de God uw vaders die u zal helpen en de Almachtige die u zal zegenen met zegeningen des hemels van boven, met zegeningen van de watervloed die beneden ligt, met zegeningen van de borsten en de moederschoot. De zegeningen van uw vader gaan de zegeningen van mijn voorvaderen te boven, rekende tot het kostelijkste der eeuwige heuvelen. Zij zullen komen op het hoofd van Jozef, op de schedel van de uitverkorene onder zijn broeders. Benjamin is een verscheurende wolf. In de morgen verslindt hij zijn prooi en tegen de avond verdeelt hij de buit. Dit zijn al de stammen van Israël, 12 in getal, en dit is wat hun vader over hen gesproken heeft toen hij hen zegende. Ieder zegende hij met een eigen zegen. Daarna gaf hij hun bevel en zeide tot hen: Ik word tot mijn voorgeslacht vergaderd. Begraaf mij bij mijn vader in de spelonk in het veld van de Hetiet Evron, in de spelonk in het veld van Makpela, dat tegenover Mamre in het land Kanaan ligt, welk veld Abraham gekocht heeft van de Hetiet Evron
tot een eigen grafstede. Daar heeft men Abraham en zijn vrouw Sara begraven. Daar heeft men Isaac en zijn vrouw Rebecca begraven. En daar heb ik Lea begraven. Het veld met de spelonk daarin is gekocht van de Hittieten. Toen Jacob geëindigd had zijn zonen bevelen te geven, trok hij zijn voeten terug op het bed en gaf de geest. En hij werd tot zijn voorgeslacht vergaderd.